Een hele goede avond. Moet de Klauwcentrale in Maasbracht misschien omgebouwd worden naar een kerncentrale? Zoals het Limburgs parlement wil laten onderzoeken. En moeten Limburgse boeren straks 10% van hun akkers reserveren voor bloemstroken? De druk zit erop. De Europese Green Deal van Frans Timmermans komt eraan. Dat was al te horen in het Europees parlement of bij de Europese Commissie. Maar ook voor de bezoekers van het Leids Cabaretfestival. The one and only Frans Timmermans. Dankjewel, dankjewel. We zullen op een duurzame manier met onze leefwereld om moeten gaan. Dank jullie wel. Ja, dat zijn duidelijke woorden. En vooral de boeren beginnen zich nu te roeren. We spreken over de Green Deal en de risico's, maar zeker ook de kansen voor Limburg. Met Frans Timmermans staat klaar in het gebouw van de Europese Commissie in Brussel. Net belangrijk overleg gehad en hij spreekt mee vanuit de Belgische hoofdstad. In de studio Mathieu Segers, hoogleraar Europese integratie aan de Universiteit van Maastricht. Een uitzending dus helemaal coronaproof vanuit de studio hier in Maastricht. Dit is Avondgasten Brussel. Ja, van harte welkom op een dinsdag dat heel Europa in de ban is van het coronavirus. Want niet alleen Nederland overweegt een lockdown, ook Duitsland denkt serieus na over nieuwe maatregelen na een nieuwe stijging van het aantal besmettingen bij de Oosterburen. Maar van een hechte onderlinge afstemming in de EU-regio lijkt het toch niet helemaal te komen. U weet, normaal gesproken nemen we dit programma op in het Europees Parlement. En juist die opvallend gebrekkige afstemming bespraken we in juni met Esther de Lange. Maar waarom slagen wij er niet in om bijvoorbeeld het sluiten en weer openen van de horeca of van de grenzen om dat te coördineren? Daar zat zelfs tussen Vlaanderen en Nederland weer een weekje tussen met alle gevolgen van dien. Dus het is nog niet zozeer een oproep van eenheidsworst tot en met Roemenië. Maar in elk geval die regio, die landen, je weet nu dat dit kan gebeuren. Ga met elkaar aan tafel zitten en heb die afspraken klaar liggen. En ik maak me zorgen dat als er weer iets gebeurt, dat men toch weer terugvalt, helaas, in die oude nationale reflex. Ja. Die oude nationale reflex, dus wat Esther de Lange dus inderdaad wel een goed voorgevoel over hoe het zou gaan lopen. We weten dat Frans Timmermans waarschijnlijk niet meer bij Café Pelt is geweest de laatste maand in Heerlen. Daar komt hij normaal gesproken zo graag. Hij is wel bij de Europese Commissie op dit moment in Brussel. Fijn dat hij even tijd voor ons heeft. Hoe kijkt u aan tegen die afstemming onderling en het feit dat er toch vaak zoveel weken tussen zitten? Ja, het gaat al een stuk beter dan in de eerste golf. Maar natuurlijk, dit zijn allemaal nationale bevoegdheden. Landen mogen dit allemaal zelf bepalen. Wat wij proberen te doen is landen elkaar laten informeren, zodat iedereen precies weet wat de ander doet. In de hoop dat ze dan ook de afspraken beter coördineren. Nogmaals, nu gaat het beter dan in de eerste golf, maar er is nog steeds ruimte voor verbetering, denk ik. Ja, maar voor de beeldvorming is het natuurlijk wel moeilijk, hè? Want vaak zien mensen toch Europa als iets abstracts. Nu hebben ze ermee te maken. Dan merken ze toch dat de restaurants hier dicht gaan en in België nog open blijven of in Duitsland. Is dat iets waar nog meer marge in zit, waar nog meer coördinatie wel naartoe kan? Ja, je ziet ook dat landen steeds meer behoefte hebben om dit met elkaar te bespreken en te coördineren. En steeds vaker bij ons aankloppen om ook die informatie met elkaar te delen. Maar ja, u weet het, ook binnen Nederland verschillen de wetenschappelijke inzichten soms. En de politieke consequenties die daaraan worden verbonden. En dat geldt eigenlijk voor bijna alle lidstaten. Maar nogmaals, we hebben nu ook afspraken bijvoorbeeld over die kleurcoördinatie, dus welke kleur geef je aan de regio, dat is nu op dezelfde manier geregeld in heel Europa. De vraag is alleen, wanneer zijn lidstaten bereid ook de consequenties die ze verbinden aan de conclusies die ze trekken, zo met elkaar af te stemmen dat inderdaad in de grensregio's mensen niet in de knel komen. En daar valt nog een hoop te verbeteren. Ja. Mathieu Segers zit hier, hoogleraar van Europese integratie aan de Universiteit Maastricht. Van harte welkom. We hebben bijvoorbeeld zo'n Europees RIVM, het European Center for Disease Control, ECDC, zit in Zweden, opvallend genoeg. Zou het die nog een majeure rol naar zich toe kunnen trekken? Of is dat ook een doodpaard? Nou, kijk, waar je heel erg mee op moet letten is dat je gaat centraliseren. Want een van de dingen die we zien in de aanpak van de coronacrisis is dat het centraliseren, alles in één hand en van bovenaf aansturen, niet altijd even goed werkt.
Wat juist goed werkt, is vaak maatwerk in de regio op lokaal niveau. Het instituut wat u noemt in Zweden is een heel belangrijk instituut. De data die zij hebben zijn heel erg betrouwbaar en heel erg informatief. En dat is dus een bron voor informatie en ook een bron voor de lidstaten om uit te putten als ze willen weten hoe staan we ervoor. Maar wat opmerkelijk is, hè, dus het ECDC geeft dan die cijfers, maar Duitsland geeft daar weer hele andere consequenties aan dan bijvoorbeeld Nederland of België. Naar het ene land mag je wel nog toe vanuit Frankrijk, maar niet meer vanuit Nederland, wel vanuit Duitsland, maar niet vanuit Italië. Daar zou je toch denken van, daar is meer duidelijkheid mogelijk. Nou ja, kijk, deze pandemie heeft iedereen overvallen. Alle landen reageren daar op hun eigen manier op. Daar zitten verschillen tussen. Soms en regelmatig leidt dat tot problemen. Maar heel vaak leidt dat ook tot een versneld leerproces, waar de heer Timmermans ook op wees. Je kunt na die eerste golf ook zien, wat heeft er nou wel goed gewerkt, wat heeft er minder goed gewerkt, waar kunnen we van elkaar leren en vooral ook, waar kunnen we elkaar helpen in het delen van bijvoorbeeld voorraden, bedden en kennis. Maar ook het samen optrekken in het bijvoorbeeld aankopen van vaccins of testen en dat soort zaken. Dus er gebeurt ook heel veel vanuit die coördinatie, dat vaak niet zo 1, 2, 3 in het nieuws komt. Men praat veel liever over wat er allemaal minder goed gaat. Maar die dingen die gebeuren, die worden wel degelijk gecoördineerd op Europees niveau. Want anders krijg je die überhaupt niet van de grond. Dus ik denk dat we daar toch iets genuanceerder over moeten praten. En dat bleek ook wel, want nadat Trump inderdaad een Frans instituut wilde kopen en een Duits instituut, toen leerden we dat de strijd om het vaccin echt wel een echte ouderwetse machtsstrijd is, waar Europa zich heel nadrukkelijk in manifesteert. Dit zei Ursula von der Leyen. So we need to ensure that those who need them most urgently can get it first. The health workers, the vulnerable, the older generation. The European Commission has been working hard to make agreements with pharmaceutical companies and secure future doses. We must now get ready to deploy it. En Frans Timmermans spreekt mee vanuit het gebouw van de Europese Commissie in Brussel. Het wordt dus tijd langzaam om dat vaccin uit te rollen. Is hier een hoofdrol weggelegd wel voor de Unie? Voor u? Ja, kijk, die contracten worden door de Unie gesloten. Ook lidstaten die aanvankelijk dachten, dat doen we wel alleen, die hebben dat samengebracht in de Europese Unie. Dat versterkt onze positie enorm tegenover die grote farmaceutische bedrijven. Maar als het vaccin er eenmaal is, dan moet je ook hele duidelijke afspraken maken. Hoe ga je het bewaren? Hoe ga je het transporteren? Wie geeft je voorrang bij het uitdelen van het vaccin? En dat kan je echt de beste ervaringen en de beste kennis hierop kan je delen op Europees niveau. Want alle landen zullen wat dat betreft voor dezelfde keuzes komen te staan. En zoals Ursula zegt, je moet beginnen met de meest kwetsbaren. En dan moet je beginnen met de mensen die onmisbaar zijn om het land draaiende te houden. En dan moet je het vervolgens naar iedereen toe brengen. Maar je moet het ook goed kunnen transporteren. Je moet het kunnen koelen. Je moet het goed kunnen bewaren. Dat zijn allemaal dingen. Het is een enorme logistieke operatie waarvan ik denk dat wij vanuit Brussel eraan kunnen bijdragen dat het overal in lidstaten goed verloopt. Ja, Mathieu Segers, is dit niet per definitie een onderwerp waar Europa zich wat meer op de borst zou kunnen kloppen om te laten zien van ja, wij zijn relevant, we doen ertoe, juist op dit soort momenten, die belangrijke dossiers? Nou, ik denk dat dat ook wel gebeurt. Ik bedoel, iedereen die iets beter kijkt... Fijke Siebesma, die leert met Nederland ja, maar nog kijk, even snel. het is natuurlijk, we kunnen luisteren naar allerlei mensen die dingen zeggen, maar we kunnen ook gewoon kijken naar wat er aan de hand is. Je zou er kunnen zeggen, er zijn 3 grote verschillende aanpakken van die pandemie die iedereen overvallen heeft. De Amerikaanse aanpak, de Chinese aanpak en de Europese aanpak. Nou, die Europese aanpak komt uit die vergelijking helemaal niet zo slecht naar voren. Natuurlijk is er allerlei kritiek op mogelijk, maar wat je vooral ziet is dat er inderdaad gedurende deze pandemie geleerd wordt, meer samengewerkt wordt, meer solidariteit georganiseerd wordt en ook meer samen opgetrokken wordt om nu voor te bereiden op die volgende fases. Wanneer is er een vaccin, hoe ga je daarmee om en hoe zorgen we ervoor dat dat op een manier ingezet wordt die ook past bij onze samenleving. En ik denk dat daar Europa een goede rol te spelen heeft. De commissie geeft dat ook aan, maar de commissie moet ook opletten dat ze niet op de stoel gaat zitten van de nationale regeringen. Want dat zijn de gekozen regeringen van de lidstaten. En die gaan uiteindelijk natuurlijk voor een heel groot gedeelte over de uitvoering. En de specifieke nationale wetgeving en regelgeving die daarbij hoort. Dus die verschillen tussen die Europese landen zullen er altijd zijn. Dat is helemaal niet verkeerd. Dat kan zelfs een voordeel zijn als je goed coördineert, onder andere via Brussel.
Ja, prima. Goed, sluiten we dat af. Nu voorlopig de vaccins, de pandemie. We gaan naar de Green Deal. De verduurzaming van Europa dus. Dat geldt voor een aantal beleidsonderwerpen. Bijvoorbeeld voor de infrastructuur, bijvoorbeeld voor de ICT. Maar ook voor de landbouw. Tegen 2050 moet Europa dus inderdaad klimaatneutraal zijn. Limburg heeft na de mijnsluiting natuurlijk ook zo'n hele transitie doorgemaakt. Hè. Was industrie, moest uiteindelijk naar de dienstensector, naar het toerisme. Frans Timmermans heeft dat van dichtbij meegemaakt. Heeft er een mooi boekje ook nog over geschreven. Ook wat hem inspireerde wat betreft de politiek. Glück auf. Meneer Timmermans, wat heeft u nu, voordat we inhoudelijk over die Green Deal gaan praten, wat heeft u nu geleerd eigenlijk van die Limburgse traditie, wat u kunt gebruiken dadelijk bij de lancering van die Green Deal? Ja, dat is een mooie vraag waar ik uren over zou kunnen praten. Maar u wilt natuurlijk van mij een kort antwoord. Kijk, wat ik er in ieder geval over kan zeggen is het volgende. Als je van één economische monocultuur weg moet naar een andere economische structuur, dan moet je ervoor zorgen dat je investeert in dingen die toekomst hebben. Wat wij in de mijnstreek hebben geleerd is dat daar waar geïnvesteerd is in toekomstgerichte industrie, dat was bijvoorbeeld Netcar, dat was ook het overheidsdiensten brengen naar Zuid-Limburg, universiteit opbouwen, een academisch ziekenhuis opbouwen, dat is geslaagd. Maar daar waar men zwakke bedrijven nog een aantal jaren uit de overheidsruif heeft laten eten om uitstel van executie in Zuid-Limburg af te wachten, daar is het totaal mislukt. Dus de publieke kant is goed gegaan, de private kant, al die toezeggingen van die private mijnbouwbedrijven, die zijn vaak op een drama uitgelopen, omdat ze niet tot langdurige werkgelegenheid hebben geleid. En daar moeten we van leren. We moeten ervoor zorgen dat we dus investeren in een toekomstbestendige economie. En die is per definitie duurzaam. Die is per definitie gelinkt aan de noodzaak om klimaatneutraal te worden in 2050. Ja, duidelijke woorden. Japan heeft zich nu ook uitgesproken om in ieder geval die ambitie voor een deel over te nemen. Zou, Mathieu Segers, Europa wat dat betreft wel de toon kunnen zetten op dit moment? Ja, ik denk dat dat eigenlijk al gebeurt. Het klimaatakkoord in Parijs is iets dat toch vooral gedragen wordt voor wat betreft de ambities. We moeten nog zien of de daad bij het woord gevoegd wordt, maar daar lijkt het wel op dat er in ieder geval een hele serieuze poging gedaan gaat worden de komende jaren. Die ambitie wordt vooral gedragen door Europese landen. Een land als Japan sluit zich daar nu bij aan, maar ook China voelt een druk om daarin mee te gaan. En dat is een goed teken, want daarmee blijkt dat inderdaad gezien wordt over de hele wereld dat dit een grensoverschrijdend probleem is, het klimaatprobleem, dat ook alleen grensoverschrijdend aangepakt kan worden via vormen van internationale samenwerking. Nou, en laat nou juist op dat punt van internationale samenwerking Europa het verst gevorderd zijn in de hele wereld. Wij hebben de meest verfijnde vorm van internationale samenwerking. Dus het zou zo moeten zijn dat Europa hier een paradepaard van kan maken, omdat de instituties hier het best ontwikkeld zijn en het best toegesneden zijn op zo'n nieuwe uitdaging. Maar het is wel een gigantische uitdaging, want het draait om een transformatie. En een transformatie gaat nooit vanzelf. Het doet altijd pijn en zal ook verliezers kennen. En dat is natuurlijk, dat maakt het extra ingewikkeld. Zoals de Amerikaanse hoogleraar Jeremy Rifkin ooit zei, wij zien het vaak als een echt nadeel, de manier waarop wij met elkaar werken. Hij kijkt er vanuit Amerika naartoe. Hij zegt van ja, wat jullie doen is eigenlijk onwaarschijnlijk zoveel competentie, autoriteit naar een centraal gezag overhevelen. Ongekend, zeker in Amerika. Ja, kijk, Amerika is natuurlijk zelf een federatie. Dus je zou ook kunnen zeggen, in Amerika is dat nog iets verder, maar het is één land geworden. Nou, dat zal in Europa nooit gebeuren. Voor wat betreft de vorm van internationale samenwerking en de vergaandheid van de coördinatie en de bevoegdheden die daarbij horen bij instituties zoals de Europese Commissie in Brussel, is Europa inderdaad een voorbeeld dat zijn gelijke niet kent in de wereld. En juist bij grensoverschrijdende problemen moet je dan je meerwaarde laten zien. En het is daarom ook goed dat de Europese Commissie deze ambitie omarmt. Alleen, het is een ambitie. Hij moet nu ook waargemaakt worden. En dat zal niet zomaar vanzelf gaan. Ja. En dan moeten we dus kijken of dat gaat. Laten we eens even luisteren van wat die ambitie precies is. Frans Timmermans hoorde we al even bij het Leids Cabaret Festival. Hij is nu in Brussel. Hoe zou je hem zelf omschrijven, de Green Deal, in het kort? Waar we naartoe moeten is dat we onze samenleving en onze economie zo inrichten dat we niet meer afhankelijk zijn van fossiele brandstoffen en dat we in 2050
eigenlijk klimaatneutraal zijn. Dat wil zeggen dat de uitstoot kleiner is dan de opname van koolstof. Daarmee creëer je enorme kansen voor onze economie. Dan maak je de samenleving veel gezonder mee. En dan heeft Europa de leiding in een proces dat nodig is. Want al bij 1 graad temperatuurstijging is het klimaat enorm van slag. Dat zien we overal in de wereld. Als we dat niet onder controle brengen en beperken tot 1,5 graden, we gaan naar 2 graden, dan is het risico dat we dit niet meer onder controle krijgen levensgroot. En dan gaan er op een aantal punten dingen veranderen die we dan niet meer kunnen controleren. En dat is een bedreiging voor de mensheid als geheel. Ja, en zo heeft u dus inderdaad die Green Deal gelanceerd. Daar zit onder andere ook de landbouw in, met 2 programma's, Farm to Fork en de biodiversiteit. Hoe gaat uiteindelijk die productieketen eruit zien? Gisteren zat hier Leon Vaassen, dat is de voorzitter van de LLTB. En die was niet meteen gecharmeerd van het plan. Die zei zelfs, ik ben verbijsterd. En had de volgende vraag voor Frans Timmermans. En meneer Timmermans, als ik me rechtstreeks tot u mag richten, is het feit dat u zich bewust bent van de impact van de regels die u ons wil opleggen, wat dat met onze achterban gedaan heeft. Niet alleen in Limburg, maar ook in Nederland en ook in Europa. Ik zit in COPA en de verbijstering die je daar voelt en de enorme onrust die dat teweeg heeft gebracht in de agrarische sector Europawijd, daar vraag ik me af van of u zich dat bewust bent. En ook wat daarna gebeurd is het vertrouwen in die Europese Unie. En in Brussel heeft dat enorm geschaad. En ik ben eigenlijk benieuwd naar hoe u die vertrouwde, of dat mistrouwen, dus zeg maar dat wantrouwen ten opzichte van de Europese Unie, hoe u dat gaat herstellen. Hoe u die band met die boeren als Europese Unie wilt herstellen. Dat vraag ik mij af. Wat was uw antwoord, meneer Timmermans, aan Leon Vaassen? In de eerste plaats heb ik een totaal ander beeld, ook van het overleg. Ik heb uitvoerig met de landbouworganisaties overleg gehad op het Europees niveau. Daar was ook de voorzitter van LTO Nederland bij, een aantal keren. De mensen die met mij werken, mijn team, staan altijd klaar om daar overleg over te voeren. Maar ik zou een wedervraag willen stellen. Wat gebeurt er eigenlijk met de landbouw als we die klimaatcrisis niet onder controle krijgen? We hebben nu al te maken met enorme uitdagingen van droogte, van weer dat zo onvoorspelbaar wordt dat de toplaag wordt weggespoeld in heel veel landbouwgebieden. Ik had een overleg met de topman van Danone die zei, bepaalde gewassen die we eeuwenlang in Zuid-Frankrijk hebben geteeld, die kunnen we binnenkort al niet meer telen vanwege de klimaatverandering. Onze bossen zijn er dramatisch aan toe in delen van Europa door die klimaatverandering. Dus ik zou boeren willen vragen, als we nou doorgaan zoals we nu bezig zijn, waar eindigen jullie dan als boerenstand over 10 of 20 jaar? Dus wat we willen doen is ervoor zorgen dat de boeren kunnen blijven werken op het land. Dat ze de Europese bevolking en de wereldbevolking kunnen blijven voeden. Maar dat ze dat doen op een manier die ons weer in balans brengt met onze natuurlijke omgeving. Dat is ook voor hun bedrijfsvoering op de lange termijn van essentieel belang. En er is geen enkele sector in de Europese economie die daarbij meer wordt gesteund bij die transitie dan de landbouw. Dat is ook gebleken vorige week toen er afspraken zijn gemaakt door de lidstaten en het Europees Parlement over de hervorming van het landbouwbeleid. Er zijn andere sectoren in de Europese economie, zelfs grotere sectoren, die het op eigen houtje zullen moeten doen. De landbouw wordt echt gesteund vanuit de overheden en vanuit de Europese Unie om deze transitie te maken. Maar waar ik mij zeer tegen verzet is het beeld dat als je maar doorgaat zoals je nu bezig bent, dat dan alles goed komt. Nee, dat is niet zo. We hebben nu al in Nederland een enorme uitdaging die door de droogte wordt veroorzaakt. Dat zou alleen maar erger worden als we niet drastische maatregelen nemen om de klimaatverandering onder controle te krijgen. En dat doen we ook ten gunste van de boeren, ten gunste van de landbouw. Ja, wat zeker opvallend is, in de jaren 80 natuurlijk maakte die steun aan de landbouw een groot deel uit van het Europese budget. Meer dan 3/4. Ondertussen is dat gedaald naar zo'n 1/3 ongeveer, met 59 miljard. Mathieu Segers, het feit dat de boeren, in bijvoorbeeld de woorden van Leon Vaassen, nu al stijgeren, wat betekent dat? Nou, het betekent vooral dat we naar de feiten moeten kijken. En als je het dus serieus neemt met die klimaatambitie, en ik denk dat dat breed gedragen is, en dat wil de commissie ook, dan kun je er niet omheen dat de landbouw veranderd moet worden. Ja, en dan is vervolgens de vraag,
hoe moet je dat doen? Ik begrijp van de heer Vaassen dat hij iets ziet gebeuren waarvan hij denkt dat is niet in partnerschap met ons. Ik hoor veel minder van hem wat dan het alternatief zou zijn vanuit de boeren zelf. Hij wil het zelf beslissen. Hij zegt van luister, laat ons dat doen als boeren. Wij hebben de afgelopen jaren al voor de helft zijn we in nitraat teruggegaan. Wij weten hoe dat moet. Ja, maar het is ook duidelijk dat het niet snel genoeg gaat en niet omvangrijk genoeg. Ik wil er bijvoorbeeld op wijzen dat het Europees Parlement in grote getalen teleurgesteld heeft gereageerd op datgene wat er nu gebeurt in de landbouwbegroting. Ze zeggen dat is eigenlijk toch te weinig. En hier gaat het om een heel essentieel punt. Als je verandering wilt, zul je ook gevestigde belangen op een gegeven moment moeten doorbreken. En hier gaat het om de gevestigde belangen van de boeren. De boeren zijn altijd een partner geweest van de Europese Unie, zou je kunnen zeggen. Helemaal in het begin, in de jaren 50, toen de Europese interne markt net begon, was daar al het gemeenschappelijk landbouwbeleid. Een uitvinding van 2 landen in het bijzonder, Frankrijk en Nederland. Dat heeft Frankrijk en Nederland en de boerenstand daar heel veel gebracht. Maar het heeft ook een monocultuur gecreëerd, waar de heer Timmermans het ook over had, die op een gegeven moment ook hele grote nadelen heeft gecreëerd. Nou, de belangrijkste nadelen slaan nu neer in dat klimaatdossier. Het zou daarom heel goed zijn als juist deze 2 landen, die aan de wieg staan van de landbouw en ook de innovaties die daar gebeuren, want daar heeft de heer Vaassen het waarschijnlijk over, want die landbouw zit niet stil. Als die 2 landen de commissie ondersteunen in de ambitie door zelf ook voorop te lopen. Want de commissie kan kaders stellen, begrotingen oormerken, geld beschikbaar stellen. Corona Schout heeft natuurlijk hetzelfde probleem als Frans Timmermans. Ja, precies. Maar daar hoort dus bij, waar we dit gesprek over dit onderdeel bij begonnen. Als je een transitie wil, zul je moeten veranderen. En dat betekent dat gevestigde belangen op een andere manier georganiseerd moeten worden. En die zul je moeten doorbreken als je af wil van een monocultuur. En als je inderdaad diversiteit, kleinschaligheid en biologische landbouw wil stimuleren, ja, dan zul je daar ook grote veranderingen moeten aanbrengen in de manier waarop je budgetten toedeelt en de verantwoordelijkheden die je daaraan stelt. De grote uitdaging is om de boeren, die dat misschien zelf ook willen, partners te laten blijven in die verandering. En dat wordt best wel moeilijk, want de monocultuur die ontstaan is, heeft natuurlijk ook gevestigde belangen gecreëerd die gebaat zijn bij het houden van de zaken zoals ze zijn. En als je daarvoor kiest, dan kom je in de knel met de klimaatdoelstellingen. Dus het zou goed zijn als de regeringen van belangrijke landbouwlanden zoals Nederland en Frankrijk meetrekken aan die kar, zowel voor de commissie als voor hun boerenachterban, en die dichter naar elkaar brengen in plaats van uit elkaar. Ja, laten we vragen aan Frans Timmermans, want uiteindelijk is de afspraak ook van goed, de commissie geeft de kaders, of tenminste Europa geeft de kaders, landen kunnen dan zelf in principe invullen hoe ze dat concreet met maatregelen willen vertalen. Ziet u daar nog een gevaar? Nou, ik denk dat het belangrijk is dat we de middelen die we ter beschikking gaan stellen voor investeringen, en die zijn zeer substantieel in de landbouwsector, zo inzetten dat we de boeren ook helpen die transitie te maken. En dat is een wens die leeft in de hele Europese Unie. Nou is de landbouw niet hetzelfde in de hele Europese Unie. Sommige landen zijn al veel verder dan elders. Maar wat we moeten doen is precisielandbouw mogelijk maken. We moeten overal breedbandinternet creëren, het platteland. We moeten ervoor zorgen dat boeren ook beloond worden voor landschapsbeheer meer dan nu. Dat ze bijdragen aan het zeg maar, opzuigen door de natuurlijke omgeving van koolstof. Dat is een enorm belangrijke bijdrage in de strijd voor klimaatbeleid, waar de boeren een grote rol in kunnen spelen. Dus er zijn allerlei mogelijkheden ook om die transitie voor boeren aantrekkelijk te maken. Alleen er zullen een aantal dingen in het landbouwbeleid zullen moeten veranderen. Die verandering hebben we nu ingezet. Die wordt door de lidstaten en het Europees Parlement helaas een beetje vertraagd. Maar die verandering gaat wel door. En ik denk dat het in het belang is van de boeren, ook als ze denken aan volgende generaties, dat ze die veranderingen met ons meemaken. Want nogmaals, ik kan er niet genoeg op hameren, doorgaan op de huidige weg, waarbij we niet de klimaatcrisis onder controle krijgen, zal voor de landbouw dramatische effecten hebben. En dat moeten we zien te voorkomen. Ja, nu zeggen veel boeren, en dat geluid is ook te horen bij uw eigen directoraat-generaal, tenminste in Brussel. Goed, als wij dan die criteria aanhouden, en dat gebeurt niet in Amerika of China of Rusland, dan verliezen we een heel groot deel van de markt. En is er oneerlijke concurrentie met de rest van de wereld?
Ja, dat argument wordt in alle sectoren altijd gebruikt als Europa ergens in voorop loopt. Maar mijn ervaring over de laatste ruim 30 jaar is dat steeds daar waar Europa de scherpste normen stelt, de rest van de wereld heel snel volgt. Ja. En doet de rest van de wereld dat niet, heeft Europa ook de middelen om de belangen van onze industrie en onze boeren te beschermen aan de grens. Dat hebben we met de landbouw jarenlang gedaan, dat zullen we in andere sectoren misschien ook moeten doen. Maar we moeten onszelf niet kleiner maken dan we zijn. Als we eensgezind handelen als Europa, dan kunnen we echt een vuist maken tegen andere handelsblokken. Maar ik zie een wereldwijde beweging in dezelfde richting. Dus ik denk dat ons leiderschap ertoe leidt dat anderen zullen volgen. Niet vanwege het feit dat wij het zo goed doen, maar omdat ze zien dat het ook voor hen de beste weg naar de toekomst is. Ja, over volgen gesproken. Een belangrijke dag komende dinsdag met de verkiezingen in de Verenigde Staten. Verwacht u dat Amerika weer terugkeert in het verdrag van Parijs op het moment dat Biden de verkiezingen wint? Nou ja, dat is wel wat hij heeft aangekondigd in zijn campagne. Dat is ook wel wat verwacht mag worden, gelet op de positie van de partij die hij vertegenwoordigt. Maar ja, we zullen moeten afwachten wat er in de verkiezingen gebeurt. Nu zijn de Amerikanen aan het woord in de stembus en daarna zullen we de gevolgen onder ogen moeten zien. Ja, laatste vraag heb ik nog voor u, want we moeten langzaam gaan afronden. Het Limburgs parlement, moet ik zeggen, in wat kleinere schaal, zei tegen gedeputeerde staten: luister, laat eens onderzoeken of de Clauscentrale in Maasbracht geen kerncentrale kan worden. Of misschien nog wel meer kerncentrales gevestigd kunnen worden in Limburg om uiteindelijk aan die klimaatdoelstellingen te voldoen. Wat vindt u van dat idee? Nou, het voordeel van mijn leeftijd is dat ik nog heel goed heb meegemaakt wat voor een bijna religieuze discussie we in de jaren 70 en vroege jaren 80 over kernenergie hebben gevoerd. Ik zou graag een zo pragmatisch mogelijke discussie erover willen voeren. Laat het onderzoeken, zou ik zeggen. Kernenergie heeft als grote voordeel dat het inderdaad geen uitstoot veroorzaakt. Het heeft ook een paar serieuze nadelen. Het eerste is, je hebt met grondstoffen te maken, dus het is niet duurzaam. En je hebt met afval te maken, daar moet je mee om weten te gaan. En het tweede nadeel is, het is onvoorstelbaar duur. En gelet op het feit dat duurzame energie via zon en wind steeds goedkoper wordt, zul je toch echt even op typisch Nederlandse manier het huishoudboekje erbij moeten halen en kijken of dit wel loont. Dus nogmaals, maak er alsjeblieft geen ideologische discussie van. Hou het zo pragmatisch mogelijk. Maak de rekensom en trek dan je conclusies. Ja, Mathieu Segers, laatste vraag nog voor u ook. Want Frankrijk heeft natuurlijk veel kerncentrales. Denkt u dat dat een discussie is die we wel nog heel nadrukkelijk krijgen de komende jaren? Of wordt het toch elektriciteit via wind- en zonne-energie en misschien wel waterstof? Ja, ik ben geen expert op dit soort nieuwe energiebronnen. Maar je voelt wel hoe de hazen lopen? Ja, kijk, ik denk dat die discussie zal gevoerd worden, maar ik denk dat de nieuwe technologie de voorkeur verdient om allerlei redenen en ook heel snel de overhand zal krijgen waarschijnlijk. Wat niet betekent dat je afscheid moet nemen van oude technologie die in Frankrijk bijvoorbeeld diensten levert waar men daar in die setting heel tevreden mee is. Wat heel erg belangrijk is en waar de Europese Commissie ook een heel belangrijke rol in zal moeten blijven spelen, is dat de feiten leidend blijven in die discussie over het klimaat. Niet de emoties, eigenlijk ook niet de politiek en zeker niet de gevestigde belangen, maar de feiten. En die feiten die spreken voor zich waar het over de landbouw gaat. Die zal moeten veranderen, want dat is een heel groot onderdeel van het probleem. Maar die feiten die spreken ook voor zich als je kijkt naar de nieuwe bronnen van energie en de oude nieuwe bronnen van energie en wat die opleveren en kunnen opleveren in de toekomst. Die moeten altijd opnieuw leidend zijn en het Europese niveau is een goed niveau om een transparant overzicht te geven van die feiten, zonder al te veel ronkende taal van politiek en emotie daaromheen. Dat moet het startpunt zijn, ieder jaar, iedere week en iedere dag opnieuw, om dat klimaatprobleem aan te pakken. Prima, duidelijk worden. Hartstikke bedankt voor uw komst. Ik wil ook Frans Timmermans hartstikke bedanken voor de bijdrage. En heel veel gezondheid wensen in Brussel. Want het zijn natuurlijk heel moeilijke dagen. Voor jullie ook. Dank je wel. Goed, en nu bedank ik voor het kijken. We zijn er morgen weer. Dan praten we over corona in Limburg. Doen we onder andere met Marion Koopmans. Die geeft de laatste stand van zaken. En we praten over een sneltest. Die komt van het MUMC in Maastricht. Een neus die kan ruiken of je COVID hebt. Morgen dus. Vanaf 7 uur.
fijne avond.